beetje afgesproken. En heel vlug door heb ik opgelet. Tegen in mijn kleiderkast gedoken. Maar ik weet niet wie het zich heeft verkleed. Wem zou het zijn? Wem zou het zijn? Ik vroeg hier, ik vroeg toch, maar nog niet me zitten. Joh, wem zou het zijn? Wem zou het zijn? Zodat ik alle hekjes nog. Maar weet ze wat nu net het leuke is? De geluidskaart niet wie chic het zeuken is. Ik heb nog lang niet motorzat genomen. Ik zie er echt wel zitten met niet stom. Ik weet niet hoe ik die aan moet beginnen, want ik zie hier niet hoe ik dat kiek. Ik zou ze straks wel eens willen herkennen, maar ook het hoofd van mij nog niet geliefd. Wem zou je zien? Wem zou je zien? Ik vroeg hier, ik vroeg toch, maar nog één me zitten. Joh, wem zou je zien? Wem zou je zien? Zo loop ik alle hekjes nog. Maar weet ze wat nu net het leuke is? De geluidskaart niet wie chic het zeuken is. Ik heb nog lang niet motorzat gedaan. Ik zie nu echt wel zitten met niet stom. Nu heb ik er gevonden en nu zit het tegen mij. Ik ben het laat, want joh, ik deed hetzelfde wie dit. Wem zou je zien? Wem zou je zien? Ik vroeg hier.